Het biologisch plomveebedrijf hier de laatste dagen verschate problemen. Er gingen meer pieken deer, ze vrieten minder en lijnen minder aaien. Reden voor de boeren om de zon 16 te schakelen. Uit bloedonderzoek doet blikken dat het om de milde variant H1 van het vogelgriepvirus gaat. Een variant die net gevaarlijk is voor mensen. Maar om slimmer van te komen, moeten alle 9.000 hinnen rommen worden. Het ruimen van de dieren geschiedt door middel van vergassing. Een hele diervriendelijke methode. Waarbij de dieren eigenlijk niet afzien en heel verantwoord de dieren doden. En dat gebeurt hier op het bedrijf zelf? Ja, het doden van de dieren gebeurt hier op het bedrijf en ze zullen ook dood worden afgevoerd. Uiteraard in gesloten containers. De lis hinbere man die te mooi rommen tot de Voedsel- en Warenautoriteit. Na uitbraken in Lochem, Zeewolde en Leusden is dit het vierde bedrijf dit jaar net in actie komen matten. Je vraagt je dan natuurlijk af waar komt het vandaan. En de meest waarschijnlijke oorzaak zijn toch trekvogels, alhoewel we er geen bewijzen voor hebben. Want het zijn allemaal bedrijven waarbij de kippen buiten lopen? Ja, het zijn allemaal bedrijven met uitloop naar buiten. Eigenlijk allemaal ook biologische bedrijven. En de biologische bedrijven hebben uitloop naar buiten. Dus daar is altijd een risico van besmetting met ontlasting van overvliegende vogels. In een zone van 1 kilometer om het bedrijf mag van nu al geen pieken, aaien en piekendonk vervierd worden. Plomveebedrijf Atsma zit aan de andere kant van het Tjom, 2,5 kilometer van het besmette bedrijf Oa. Krijgt boeten het verviersverbod dus. Gelukkig al. Dan is het altijd zien van hoe komt het? Wat doet Rusland? Je had nou, het gaat bij een leesinhouder en op zich wil die heen roemen en dan is het gebeurd. Maar dat Rusland zei van ik wil in een bepaalde straal, om in Friesland wil ik geen vlees wij hebben. Nou, dan sta ik bij de prijs. Het bedrijf met 220.000 vleespieken had de besten binnen, maar Atsma maakt het een bod zwaar genoeg besmetting. Ik ga het sterk op slot hier. Nou ja, dat kan net een mens op hier komen. Vanmorgen had ze al papier in het warm helpen, dus ik bij de oordelboerdel rijden. En ik had al papier wijn hier al op hier staan. Ik zei, zet nog maar in bij de oordel. Want ja, ik wil net een mensleven hebben. De houders van het besmette bedrijf liet in reactie op boeten de camera weten dat ze het verschrikkelijk vinden dat het bedrijf besmet trek is en rommen worden mat. De haaien die al in omloop wienen, hoeven net waarom hellen te worden, die binnen nevens de Voedsel- en Warenautoriteit net besmet.